Woorden leren in plaats van met blokken spelen. Zomerschool voor peuters is een succes. Het is donderdag 20 augustus. Dit is Zeeland Nu. Bijspijkeren mogelijk ook in andere vakanties. Val uit kraan werd man uiteindelijk toch fataal. En Zeeuwse voetbalbanken verwachten extra drukte. Goedenavond. Meer dan 300 peuters hadden deze zomer niet echt vakantie. Voor kinderen tussen 2 en 4 jaar met een taalachterstand was de peuterspeelzaal de afgelopen weken namelijk gewoon open. En dat was voor het eerst in Zeeland. En de eerste reacties zijn positief. Kijk, een zandbak en wat zit er allemaal in? Voor het eerst in Zeeland. Een zomerschool voor peuters. Zo ook hier bij de Chameleon in Terneuzen. Al moeten sommige kindjes misschien nog een beetje wakker worden. Woorden als stoel, zitten, fruit. Ze kunnen zijn weggezakt bij peuters na 6 weken zomervakantie. Zeker gezien de periode daarvoor, tijdens de coronacrisis, toen de peutergroep dicht was. Nou, speciaal voor die peuters, die dus een taalachterstand hebben, is er deze zomer een zomerschool in Zeeuws-Vlaanderen. Ook andere regio's in Zeeland organiseren voor het eerst een zomerschool. Door heel de provincie gaan 330 peuters in de zomer extra naar de peuterspeelzaal. Er moet wel sprake zijn van een taalachterstand bij het kindje. Bijvoorbeeld omdat de ouders thuis geen Nederlands spreken of kinderen het lastig vinden om te praten. Eigenlijk zijn we hartstikke blij met het initiatief dat de gemeente dit ook wilde sponsoren voor ons. Want we hebben toch gemerkt met de coronatijd waren de kinderen heel lang thuis. Krijgen dan een hele grote achterstand op taalgebied. En nog eens 6 weken erachteraan, dat zou wel heel veel geworden zijn. Dus het is natuurlijk ideaal dat dit aangeboden wordt. De uren zijn hier gratis voor ouders. De gemeente betaalt via een speciaal potje van het Rijk. Ouders zijn positief. Ik kan echt veel groeien zien. En ze kan heel veel andere woorden en ze kan goed tellen. Ja, ze zijn echt goed bezig. En het is gezellig, alles gaat spelenderwijs. Maar hier wordt de basis voor later gelegd. 3000 woorden leren is het streven voor de start van groep 3. Nou, dan begin je met natuurlijk peuters, die leren 500 woorden normaal zien tussen 2 en 4 jaar. Groep 1 doet er 1000 en groep 2 nog een keer 1500, zodat je ongeveer aan die 3000 woorden komt. Nu kan dat bij deze kinderen niet, maar we zijn natuurlijk al heel blij dat we er 2/3 van zouden kunnen bereiken. Dus het is heel belangrijk om later te kunnen leren lezen en schrijven, dus voor groep 3, dat deze kinderen de woordenschat goed aangeboden krijgen. En continu, niet met tussenpozen van niks, want dan gaat het weer achteruit. In Zeeuws-Vlaanderen wordt al nagedacht of de zomerschool ook uitgebreid kan worden richting de herfst- of kerstvakantie. De man die begin deze maand uit de Scheldekraan in Vlissingen viel, is in het ziekenhuis aan zijn verwondingen overleden. De 29-jarige man klom 2 weken geleden 's morgens vroeg in de 40 meter hoge kraan. Waarom hij dat deed is niet bekend. Een dag eerder deed hij dat ook al. De politie concludeerde na onderzoek dat er van een misdrijf geen sprake is en gaat uit van een ongeluk. Gedeputeerde Anita Pijpelink heeft zich met collega's uit 8 andere provincies in een open brief beklaagd over de verdeling van de cultuursubsidies door het Fonds Podiumkunsten. Het fonds gaf begin deze maand veel regionale kunstgroepen een positief advies, maar geen budget. Zo verloor productiehuis Zeelandia haar jaarlijkse subsidie van 6 ton. Volgens de provincies wordt er bij het toekennen van de subsidies beargumenteerd vanuit een randstedelijke context. De Westerschelde-ferry vaart vanaf maandag extra in de ochtenduren. Om de drukte te spreiden zijn er 4 afvaarten aan de dienstregeling toegevoegd. Vanuit Vlissingen vaart het fietsvoetveer nu ook om 7:15 en 7:15. En vanuit Breskens zijn er extra afvaarten om 7:10 en 8:10. 2 jaar geleden schrapte de Westerschelde-ferry juist deze afvaarten omdat er amper passagiers gebruik van maakten. De afvaarten komen nu terug vanwege corona en omdat veel scholen en scholieren bij de ferry hebben geklaagd. Diana Doerlijn uit Terneuzen is ten einde raad, want iedere 3 maanden krijgt ze nieuwe arbeidsmigranten als buren. En de overlast wordt steeds erger. De ploeg die er nu het laatste zit, die houden heel erg van barbecuen. En ja, wij moeten de ramen dicht houden, de pui van de kamer dicht houden, want alles walmt naar binnen. Dus ja, wij gaan dan maar een andere stek zoeken om van het lekkere weer te genieten. Door een opmerking van haar man besloot ze dat er iets moet gebeuren. Die het eigenlijk ten einde raad zei van misschien moeten we het maar verkopen en gaan verhuizen. En dat was het moment dat ik dacht, nee, dat gaan we niet doen. De gemeente is op de hoogte van de overlast en verwijst door naar de woningeigenaar.
5 filmmakers kregen vorig jaar de opdracht een korte film over de slag om de Schelde te maken. Die films zouden dit voorjaar in première gaan, maar ook hier gooide coronaroute in het eten. Volgende maand gaan de films alsnog in première en tot die tijd laten we elke week 1 van de filmmakers aan het woord over hun film. En vandaag Matthias Hoekman. Hij combineerde 3 waargebeurde verhalen voor zijn korte film Grit. Ik zou hem eerst even zo laten. Ja, laten we moeten eerst even even kijken bij neerleggen, Astrid, maar dit is wel de lijn van de lijnspelstof, toch? De gebombardeerde molen De Roos, de dood van een kind en de executie van een verzetstrijder vormen samen het verhaal Grit van filmmaker Matthias Hoekman. Het zijn eigenlijk 3 verhalen die ik aan elkaar verbonden heb. En de ene is op Westkapelle tijdens het bombardement. Dus een vrouw wordt wakker onder het puin. En die andere verhalen, als zij dan flashbacks krijgt over haar man en haar dochter, dan zijn het wel andere verhalen die ik heb gecombineerd. Van walcheren vond ik, dus het onder water zetten van een eiland. En toen zat ik te schrijven en research te doen en toen kwam ik in één keer achter het verhaal van Wouter Dame, die in de Noordstraat zat met zijn drogisterij. En ik woon op het Hofplein, dus ik zag een foto van hem en dan zag ik mijn raam waarachter ik het scenario zat te schrijven. Dus toen dacht ik, oh dat is mooi, dan kan die de echtgenoot zijn. En toen kwam Maria, dat meisje waarvan ik altijd een fotootje zag op mijn moeders kamer. Die was maar 3 jaar oud geworden, dus dat is ook heel bizar. Klein zieltje, wat treur je zo. Wat we hier doen is, we hebben een puinzet gecreëerd. En daar komt de hoofdrolspeelster straks onder te liggen. Die wordt daar wakker en bedreigd door het water. Want dat was natuurlijk het grote gevaar. Er was eerst het bombardement waar al heel veel mensen omkwamen. En toen kwam het water ook nog binnen in Westkapelle. En er zijn ruim 150 mensen omgekomen. En in Molen De Roos was het helemaal heftig, want er zijn er van de 47 maar 3 uitgekomen. Help! Help! En dat kon ik me heel erg voorstellen als je daar onder het puin ligt. Je bent heel erg op je zintuigen aangewezen. Dus je hoort en je ziet amper wat, want het is donker. Dus je hoort en je voelt alleen maar wat. Maar ook al die stemmen om je heen, van vrienden en familieleden, dat lijkt me heel beangstigend. Scène 1, take 2. En aan de hand van de dingen die ze daar hoort, krijgt ze herinneringen of flashbacks. En zien we wat er met haar gezin is gebeurd. Ik wou eigenlijk geen oorlogsfilm maken, omdat ik dacht van dat is al zo vaak gedaan. Dat hebben we nu ook. Oorlog is heel ver weg en dan denk je de oorlog in Jemen of de oorlog in Iran. Maar als je in gaat zoomen zijn het allemaal individuele verhalen en het is allemaal persoonlijk leed. Op je knietjes en bitter tot God. En deze en de andere films gaan op 4 september in première in het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp en zijn later ook bij ons op tv te zien. Dan gaan we naar Stefan Dana. Stefan, wat heb je meegenomen? Ik begin met de voedselbank. Landelijk zijn er zorgen dat er meer mensen aan gaan kloppen. En dat heeft natuurlijk alles te maken met de coronacrisis. In Zeeland zijn die zorgen er ook wel. Men houdt het hard vast. Maar men verwacht een eventuele toename van het aantal klanten wel aan te kunnen. Ik heb daar wel vertrouwen in. We hebben helemaal aan het begin van de coronacrisis. Toen zagen we ook de bui al hangen natuurlijk. Toen hebben we een inzamelingsactie gehouden. Gewoon als 1 voedselbank. Hè. En als je ziet hoe ongelooflijk veel daarop gereageerd is en hoeveel mensen en organisaties en bedrijven ons gesteund hebben, dat was werkelijk hartverwarmend. En ik hoop wel en ik verwacht ook wel dat als we echt een hele grote toeloop zouden krijgen, dat die mensen wel ons zo goed mogelijk zullen steunen. Nou, Zeeuws-Vlaanderen verwacht de grootste stijging van het aantal klanten. De zorgen zitten niet zozeer in het aantal voedselpakketten, maar meer in de opslaglocatie waar die pakketten gemaakt worden. Oké, nou dat moeten we in de gaten houden de komende tijd. Wat heb je nog meer? Ja, je kent vast wel de Londen Eye, dat gigantische reuzenrad in Londen. Vergeet het gelijk maar weer, want vanaf zaterdag kun je voor een ritje in het reuzenrad gewoon naar Katzandbad. Dat reuzenrad is 22 meter hoog en niet zo hoog dus als het reuzenrad in Londen. Maar je zou vanaf boven wel uit moeten kunnen kijken over West-Zeeuws-Vlaanderen, het Zwin en de zee. Nou ja, ondernemers hopen dat door het reuzenrad het slechte voorjaar een beetje goed gemaakt wordt. Okay. De attractie blijft staan tot het begin van het stormseizoen, dus dat is tot oktober. Nou ja, toeristen massaal naar Zeeuws-Vlaanderen en ja, er komen er nog meer bij. Ja, daar is het allemaal te doen. Want ook deelnemers van Boer Zoekt Vrouw zijn daar gezien. Dan heb ik het wel over de Belgische editie. Maar wel tv-ploegen van zowel de Vlaamse als de Waalse variant. En dat zijn wel 2 verschillende programma's. Ja, normaal gesproken bezoeken de stelletjes van Boer Zoekt Vrouw een stad ergens in Europa. In het Nederlandse programma gebeurt het ook.
Maar je raadt het al, vanwege corona kon het allemaal niet doorgaan. En dus weken de boeren niet uit naar Malta, maar gingen ze naar Breskens, Goede, Sluis en IJsendijken. Nou, hun relatie wordt trouwens wel gelijk op de proef gesteld, want bij terugkomst in België moeten ze denk ik 2 weken in quarantaine. Dat dan weer wel, ja. Nou ja, goed, we gaan het afwachten. Stefan, dankjewel. Het is net pingpongen vandaag. Het begon somber, donker en nat. Het klaarde vervolgens op en vanavond betrekt het weer en is er zelfs code geel van kracht vanwege regen- en onweersbuien. Morgen waait het goed door, zijn er wolken, opklaringen en mogelijk een buitje hier en daar. Het wordt dan wel iets koeler dan vandaag met 26 graden. En straks in Trots op Zeeland alles over prins Maurits van Oranje en zijn connectie met IJsendijken. Het was een groot strateeg tegenover de Spanjaarden en vandaar dat schaakspel. Ja, precies. Dus hij was altijd strategisch bezig met fortinschansen, linies maken en allemaal. Dus dat typeert heel IJsendijken. Ja, dat dus straks. En tot zover voor vandaag. Fijne avond voor nu en tot morgen.